Bij de brand kwam een 24-jarige student om het leven. Er kregen 4 winkels en 11 woningen zwaar beschadigen. De brand koos uit de hand rennen om onder oren de plafonds en morren net aan de eerst kan voldienen. Dat had totaal 40 minuten brandwerend moeten zijn en rookwerend moeten zijn. En uiteindelijk is het slachtoffer binnen 9 minuten na ontdekking van de brand door de rook kon hij niet meer naar buiten. Als het echt aan de eisen had voldaan, dan was hij er met gemak uitgekomen. Ja, is op zich speculeren, maar dan had hij in ieder geval 40 minuten de tijd gehad om een veilig heenkomen te zoeken. De Inspectie voor Veiligheid en Justitie stelt dat zowel de eigenaars, bewoners als de oerriet verantwoordelijk binnen voor de brandveiligheid. De eigenaars van de gebouwen onder de kelders konden we net te pakken krijgen voor een reactie. Burgemeester Vert Kronen jouwt aan dat de gemeente naar de brand al extra controles uitviert. Maar brandveiligheid blijft dreig te controleren. Je kunt nooit alles controleren en als ik nu iets controleer kan het morgen weer anders zijn. Dus de hoofdverantwoordelijkheid ligt ook bij de eigenaar en de bewoners, maar die zullen we ondersteunen. Maar Lukio je deze conclusies ik aan? Want ja, het is ik een verantwoordelijkheid van jou als gemeente. Ja, dus zeker. Dus we hebben al dingen die preventief zijn voor dit beleid, zoals extra brandweerwagens per brand. Maar we zullen ook kijken of we ons beleid kunnen aanscherpen. Maar we kunnen het nooit alleen, omdat altijd eigenaar en bewoners zullen ook moeten meewerken. De inspectie is goed te spreken hoe de wijze weer op de brandwacht zijn werkdien had. Om zoveel met 2 auto's bij de brand winnen, koe 1 hem dwaande houden met blussen en koe de tweede de reddingsactie dwan. De standaard uitdruk met 2 brandwachtauto's moet nevens de inspectie op meer plakken standaard procedure worden. Of we dat ook voor andere gebieden binnen Friesland gaan doen, daar moeten we echt nog een keer naar kijken aan de hand van de risico's die zich daar bevinden. Dat is wel de aanbeveling die de inspectie doet. Ja, dat heb ik gelezen ook. Ja, Joost Hilterhoe, hè? Nou, we gaan alle aanbevelingen die de inspectie doet, die gaan we ook serieus bekijken. En onderzoeken op welke manier we die aanbevelingen van de inspectie binnen Friesland kunnen implementeren. Het IPB-ministerie zal het rapport bestuderen en besjen of de gemeente en de eigenaars wat te verwieten valt.